Zo, goeiedag iedereen. Hier ben ik aan de terminus van de F411. Meer bepaald kan ik wel nog even iets verder. Hier aan het Klinkspoor om Hulst binnen te gaan via het bos. Maar bon, ik ga via Kapellebrug zoals de meeste, want via het bos is het wel moeilijk. Met de fiets, soms het slijk, het oude fietspad. Dus ik ga terug via Kapellebrug. Het is wel belangrijk dat het in de toekomst moderner kan worden op het gebied van het gedeelte Nederland. Ja, het is nu wel vakantie. Het is bijzonder rustig nu wel op de baan. Maar bon, nog even interessant, de route via Kapellebrug. Zo, terug hier de grens, Kapellebrug en Hulst, 4 kilometer.
Het is super ongezond langs hier. De uitlaat van die wagens, de vrachtwagens. Ik zeg, de bosroute daar, het fietspad moet echt doorgetrokken worden.
Zo, ik ga hier de video eindigen met zicht op Hulst binnenstad. Dus ja, van dit punt ben je in minder dan 1 kilometer van de Grote Markt. Dus dat is het feitelijk. Dus hier locatie van de Van der Mal Stedenweg.